Welkom bij weer een nieuwe aflevering van Clipkart Plus. Ik ben Joen in Ljouwert bij zangeres Reina Rodina. Ze is op dit stuit dwanden met het inekoers zetten van haar CD en DVD-hoes Wetterkort. En ik ben erbij. Waar we doen topclips van Pioneers of Love, Blaze of Glory. En we zoeken bij de ska van Mr. Wallace in Grains. De Frieske band die het Friesland hebben riemen van de autoriteiten. En in de Noordwind radiostudio is New Sense Memory. Maar voordat ik naar binnen ga, zoeken we eerst naar de nieuwe clip van Pioneers of Love. Deze band die dacht het op dit stuit hartstikke goed in Nederland. En is ik nomineerd voor de Frieske Popprijs voor beste clip van het nummer Walhalla. Intussen dus een nieuwe clip met de naam Fear of Heights. En daarvoor gaat de band Hielendal naar Zwitserland, naar de hoogste bergen daar. Try to hide somehow. I've come to lose my fear of heights, but I've got plans for life. I don't think they will understand. Oh, time has come now. Run, dear, on the count of 10. I'm coming home, but I don't know when. I've been fearless ever since I left. Don't wait for me. I'm here for the taking. My future's in the making. I'm here for the taking. My future's in the making. This is my way of running free. I want to run inside my dreams, 'cause I've come to lose my fear of heights, but I've got plans for life. Run, dear, on the count of 10. I'm coming home, but I don't know when. I've been fearless ever since I left. Don't wait for me. I'm here for the taking. My future's in the making. I'm here for the taking. My future's in the making. Run, dear, on the count of 10. I'm coming home, but I don't know when. I've been fearless ever since I left. Don't wait for me. Don't wait for me. I'm here for the taking. My future's in the making. I'm here for the taking. My future's in the making. I'm here for the taking. I'm here for the taking. Don't wait for me. Ik ben Bin en hier achter mij wordt drok werken aan de CD en DVD van Reina Rodina. De vriend van Reina, Johannes, die is ontvouwen, staat de Sjen. Ja. Volle mas nog? Nou, steek eens toe of zo. Dus, ik weet het net, maar mooi wat. Maar ja, ik ben al kort bezig. Maar het is wel werk, leefdewerk, dus het is wel mooi. Het verveelt net. Nou, dat wil ik net zeggen. Maar
Nou, wij gaan verder met de muziek, want in Friesland binnen al verskate ska-bands ontstien. Ondroren Ska 3 en Luie Hond. Maar nu is er ik Mr. Wallace. Verslagjouwer Douwe Talma zocht de band op in Grains, want op een of andere mysterieuze wijze maar ze Friesland net meer in. Mr. Wallace is een echte Frieske band in Grains. Ze had zo'n april een EP uit Ska Love met de opvallend goeie zang van jongeres Renske de Boer. I believe it was 3 years ago. Ze verstehen nog maar orenlier en woeden de Kleine Prijs, speelden in de Melkweg en op de Zwarte Cross. Het allereerste optreden van de band wie in Bedaard. En het schijnt dat een achternicht van de commissaris van de Koningin ook in Bedaard wennet. Om heel eerlijk te wezen ben wij net meer echt welkom in Friesland. Oh. Nee, dat is wat een vervelende wending in onze carrière. We gaan een brief krijgen en die zeker even Het bijpakken. is bekend dat in Friesland het soms een beetje lastig lijkt met de ska. De oude band Luie Hond had er ook kapot vechtje maten voor enige herkenning van haar muziek. Geachte bandleden van Mr. Wallace. U schrijven deze brief uit naam van Friesland en haar welzijn. Het is mij gebleken dat de muziek die uw ska-combo maakt het welzijn van alle Friese inwoners schaadt. Friesland is niet klaar voor jullie muziek. Daarom heb ik samen met dit schrijven de gezondheidsinstanties gesommeerd om jullie als band voorlopig in quarantaine te plaatsen, buiten de provinciegrenzen. Mr. Wallace is een fantastische ska-band. Het is een heel gezellig clubje fun. En we zijn nu zo'n orgelier ben we onder de slag om heel leuke muziek te maken en leuke optreden te spelen. You never asked me how I felt or heard me cry. Oh, this must be love. Nou, ja, eens ben we net meer welkom in ons heiteloon. Nou ja, dat staat helemaal zelfs helemaal nergens op. Ik bedoel, wij kunnen wel spelen in Appelska, gemeente Skarstelo, geen probleem. We hebben in juni al hier een prachtig weekend gewoon op Skamolen. Ik vind het echt belachelijk dat we dan dat ze zijn ingrijpen. Ik bedoel, iedereen heeft het poerbest naar het zin, het is van Elsenien. En wij zitten serieus een overweging te maken om een schadeclaim in te checken. En de mag me zin om eruit heen kunnen. Nou is krijgt even zijn joenen. Die is nou treft, ze moet even rustig worden en zoals Anton hier is het even boterska en eieren te spelen. Nou, dat verliest er al. Dat moet wel even nemen. We denken de Friese Studentenvereniging van Bennel hier in Stad Grains. Daar speelden wij in een bandje, een coverclubje hakken spelen met Rutmer, Pieter en Hilde. En op de dijk kwam Renske, die kwam mij die hier een paar prachtige stikjes kunnen samen met Rutmer. En goed, en zij is clubje bij ons kwamen en toen ben we uiteindelijk. Ons doel is gewoon van, we gaan dan wel een soort naar ska-feestjes, dat moeten we wat vaker bij meidje. En we dachten van, we zijn alle keer, we spelen al geen instrument, laten we zelf gewoon leuke muziek meidje waar we vrolijk van worden en of fleurig mag ik zeggen. De kleine prijsfinale die wij eerst binnen, die hebben we dus gewonnen, dat was prachtig. Die een heel euforisch moment. Nou, we hebben wat leuke optredens. Komende tijd en we zullen weer de studio in binnen plan. We gaan natuurlijk wat geld doen met de kleine prijs van Friesland. En we dachten van, dan kunnen we wel eens even de studio in met wat lieds en wat nice papierje en even zien hoe het aanslaat. Hij heeft les van SKADHD en op sommige momenten, zoals dit ogenblik. Wij spelen in januari in Theater Romein, in het voorprogramma van de Beat. En dat is zeker een aanrader. Want het is een Theater Romein, dat is gewoon altijd een gezellige sfeer. En de Beat is natuurlijk een te gekke band. Ik ben je thuis bij jongeres Reina Rodina, maar een hele belangrijke reden en dat is dit. De DVD Wetterkaart. Reina, wat ben je meer aan het doen? We hebben hoesjes aan het in elkaar zetten voor de CD en DVD wetterkaart. En dat is nog aardig het werk, want het doet het al hier met de hand. Dus, Dit zette je hem dus al hier in mijn korno. ja, En waarom op deze wijze? ik wil het net in een gewone plastic CD-verpakking doen. En ik vind karton vind ik gewoon heel, heel mooi, dus daarom ga ik het daarin dienen. Wetterkaart, het is een heel project. Haast van Simmerik een aantal theatershows, ook het zal nemen, maar die een
min of meer op het wetter. Kun je daar wat over vertellen? Nou ja, dat weer echt fantastisch. De meesten gaan in Bremen, waren ze naar de locatie viert en daar ging het los. Voor de mensen die het nog denken, waar is Reina Rodina en wat voor muziek maakt ze? Maar we even een fragmentje klaarstaan van Boppe Wetter. Hoe zou je die zelfs omschreeuwen? Dreampop vind ik wel een mooie term. En wat is dan die inspiratie? De Friese natuur. Vandaar dat ik echt de show boeten waan wil, omdat de natuur heel belangrijk is. En het wetter vooral ik. Want ik opgegroeid in Akrum onder het wetter en ja, daar komt dat wij. Oranje die weer de CD en DVD presentatie en nou. Ja, Fries is heel belangrijk voor mij, dus ik wil in het Fries muziek maken en ja, het liefst wil ik in het Boedenland en dan vooral het noordelijke deel van Europa. Scandinavië en zo. Ja, dus nou, het liefst ook daar een tour doen of zo. En naar inspiratie dan van mijn volgende album. En dat de mensen deze DVD nou keepje en CD natuurlijk. Wat krijgen ze dan? Het gaat om het album eigenlijk. En daar staan 12 nummers op. En daar staan ik de nummers op die is de shows werd ik kort spelen ha. Maar er staan dus ook naaiere nummers op. Daarnaast ken dus de DVD er ik nog bij gekocht worden. En daar staan de 4 shows op. Verantwoordelijk voor het artwork van deze CD en DVD is mijn naam en genootje, Femke Bakker. Hoi. Het lijkt het wel, of is het Homecore Night? Wat wie die idee? Ja, we hebben dus alle jaren, ik heb ooit zelf onder Converse nooit. Dus elk boekje is eigenlijk origineel, dus bestaat maar in je van. Nou, ik heb werken met Reina haar teksten. En omdat Reina heel sfeerisch en eigenlijk heel illustratief zongt, dat zit al heel erg in de muziek, wil ik eigenlijk het boekje en de vormjouwing vol rustiger horen, zodat mensen maar de muziek en de tekst, ik wil zelf een soort hun eigen verhaal kunnen maken, hun eigen sfeer daaromheen. En hoe kwam Reina bij die? Oh, wij kennen elkaar al 4 jaar of zo. Ik via de muziek en via zijn vriend. En wij hebben altijd wel waardering voor elkaars werk. Dus wie nou beide al studeert of ja, Reina dan maar wat kort. Ik van kunstacademie, dus dan wie de tijd er rond om samen te werken. Blaze of Glory is een band die het op dit stuit heel goed docht op festivals in Binnen- en Boeteland. Ze spelen dan blaasversies van bekende noemers. De band had nou een nieuwe clip uit en die zucht er hartstikke mooi uit. En dook je stemmen op die clip via clipkar.nl. Say a prayer, little one. Don't forget my son, to include everyone. Tuck you in, warm within, keep you free from sin, till the Sandman he comes. Sleep with one eye open, gripping your pillow tight. Exit lights, enter night. Take my hand, run to never, never land. Something's wrong, shut the lights, heavy thoughts tonight, and they are not so wide. Dreams of war, dreams of lies, dreams of dragons fire, and of things that will bite. Sleep with one eye open,
to sleep. Now I lay me down to sleep. I pray the Lord my soul to keep. Pray to the Lord my soul to keep. If I die before I wake, If I die before I wake, pray the Lord my soul to I take. pray to the Lord my soul to take. Hush, little baby, don't say a word. And never mind the noise you heard. It's just a beast under your bed, in your closet, in your head. Exit light, enter night. Grain of sand. Exit light, enter night. Take my hand, off to never, never land. En als je nou denkt, waar is die man in die clip? Is dat Johnny Depp? Nee, het is gewoon uw eigen Nederlandse acteur Tycho Gernand. In de radiostudio van Noorderwien wie de band New Sense Memory te gast. De zanger had wel wat van de zanger van Nickelback. De band die komt zelf uit Dokkum en had nou een nieuwe EP uit. En ze klinken zo. We gaan EP uit, ja. Het The Sky is the Limit. Het is gewoon jippe plaat, gewoon gevoelig, er zit een prettige persoonlijkheid in. Het is een redelijk persoonlijk nummer, want ik trouw altijd vanuit mijn head. En dat is een nummer over het feit dat er een hele prettige gebeuren ging. En je moet gewoon van genieten zolang als het kist. En voor de rest is het al hier al bedacht en al hier al dingen. En op een gegeven moment is het gebeurd. Ja, maar nou dat willen gaan, dat gaat het nog. On the street, the undertaker has died. He dug a hole for someone else before committing suicide. When they found the note, he wrote it read to anyone. Just a day like any other and a job well done. It's making news, the fortune teller reveals. You cannot predict the future, only weathermen are real. Dare you to doubt me when I gloomily tell you will have a pleasant life, but I will see you down in hell. It's been decided until the moment you die. Don't you deny it. It's been decided until the moment you die. Don't you deny it. Nu just een hele prettige bands die het voortdurend die labels printen en sjuggen en helemaal hun eigen, de band nog net genoeg groeit laten hebben om echt te staan. En wie had het gevoel alsof dit een proces is bij mij een label op een gegeven moment eigenlijk wel mat zien van jongens, die man van nog steeds in het label, als ik dat zei, dan ging daar absoluut bij mij doen. En dat wilden we heel graag. She took the gun from the undertaker's hands, blinked of an eye and another story ends. It's been decided up to the moment you die. Don't you deny it. Ja, en dan willen we vanzelfs nog even weten hoe het met de stemmerij alroen is. Hokkerclips die het boppen on. Is dat nog heel tijd de hoenekop? Of toch net? Nummer 3. De hoenekop met Jappie Commando. Yappie Commando! Nummer 2. Skarrel met Fok je modder. Gelukkig ben ik niet alleen, maar met Fokje modder. En dat betekent dat er een nieuwe nummer 1 is. William Scene's Transport Music met Sunken Eyed. Nummer 1. There's a horse, a butterfly, leaves its senses to ordinary day. Summer love and he's so far away. Just to know that all the time he played his game with his sense of betray. Now her love is lost and gone away. And I meet my sister.
needs the feel of going home. Now you're pale and sunken-eyed, with much emptiness and colors of gray, running on another shallow day. I can see through your smile and show your feelings with enormous display. You can spare me all the words you have to say. And I meet my sister, and she's gonna realize she's not alone. She's my sister. Yeah, she's a sister. Let all the angels fly where she may roam. And she's a sister who really needs to feel of going home. Zo, ik ben weer boeten en daarmee zit Clipcar Plus er ik haast weer op. Kies deze week stemmen op de volgende videoclips. Pioneers of Love, My Fear of Heights. Blaze of Glory, My Enter Venus. En voor zelfs William Scene's Transport Music, My Sunken Eyes. These are senses to ordinary day. Takken Wieke Sneun is alweer de laatste aflevering van Clipcar Plus van dit jaar. Maar kist net genoeg krijgen van Frieske clips, surf dan even naar uw eigen stuurder clipcar.tv. Takken Wieke ben ik zelf in het Duitse pad van Grains bij de volksjongeres Linde Nijland. Zij reizigen heel dan naar Azië voor een DVD-project. We ben ik bij The Passengers, een van de bands op het Explore the North Festival van Takkenwieke. En in de radiostudio van Noordwien is Klaske Verweda. Ik jullie sneun. 5 december is voor mij de dag. Ja, we hadden wat tijd oer. Tijd voor een Sinterklaasclip, lekker toepasselijk. Van Knoekel, featuring Renske. Maak een boek van Sinterklaas. Je naar je telefoon. Een Xbox is mij te gewoon. Ik vreeg het jou voor de laatste keer. Maar ik heb van jou een boek dit keer. Een mooi verhaal, speciaal voor mij. Het liefst mijn mooie plaatsjes erbij. Dit is het eind van dit gedicht. Ik dacht mijn beide eigen Goeiedag, Jo en ik.